Goedemorgen en welkom bij deze uitzending. Het is weer een nieuwe dag, het is maandag. En we starten dus dan zoals normaal met de uitzending hier on Inspiration, on DTV. De zender waar televisie kijken anders is. Maar goed, minder prettig nieuws, want wederom zijn twee jonge mannen heen gegaan. Het heeft alles te maken met Royal Hill, dat is Xinjiang. En het is niet mooi te spreken. Vandaag keek ik nog naar een live van een moeder of familielid van een van die jongens. En dat was niet zo mooi om te zien. Die mevrouw was helemaal down en sprak over de pijn die ze voelt. Wat is gebeurd? Dat is de vraag. Want we horen heel wat zaken. Er is een politiebericht uitgekomen. Daar is er een verklaring gegeven. Maar ook de hele dag, gisteren, de hele tijd, hebben mensen uit het gebied gebeld met ons. We hebben met heel veel jongens gesproken. En ze hebben ook een ander verhaal dan het verhaal dat wij gehoord hebben van de politie. Ik heb gebeld vandaag met de inspecteur van politie, de heer Elskamp, voor een interview om ons uit te leggen wat het eigenlijk is en wat er allemaal is gebeurd, hoe de situatie nu is en al die zaken. Jammer genoeg kon hij ons op dat moment, of op dit moment niet spreken, want hij is nu bij de politieacademie, want de recruten zullen worden beëdigd vandaag door de procureur-generaal. En hij moet daar zijn. Dat is helemaal te begrijpen. Later op de dag wil hij ons wel te woord staan. Of misschien kunnen we zelf straks naar daar gaan want de korpschef zal daar zijn, de minister zal daar zijn. Misschien kunnen we straks ook daar gaan om dus dan te vragen wat er allemaal aan de hand is. Maar goed, volgens de voorlopige informatie van de politie raakten twee zogenoemde poknokkers zwaar gewond tijdens hun vlucht voor een taskforce die optrad tegen illegale activiteiten in het gebied. De mannen zouden van een aanzienlijke hoogte zijn gevallen, geven ze aan. En een van hen overleed ter plaatse, terwijl de andere in kritieke toestand naar het ziekenhuis werd vervoerd, waar hij later aan zijn verwondingen bezweek. Dat is de informatie, toch? Die wij gehad hebben van de politie. Maar zoals ik het zei, we hebben gesproken, of tenminste hebben ze ook contact met ons opgenomen, de jongens in het binnenland. En ze hebben een andere verklaring. Aan de lijn hebben we een van de poknokkers. En met hem gaan we dus dan praten over de situatie. Maar laat me even een beeld geven hoe dat ding te werk gaat daar. Dit is een gevaarlijke situatie hoor. Ik weet niet hoe die jongens die kans nemen, maar het is een hele gevaarlijke situatie in het binnenland. Bert wil laat even zien. Doe dat geluid liever niet. Ik zal blijven praten. Maar het is een gevaarlijke situatie in dat gebied. En begrijpelijk, wamamus lombaka you. Boy, ik ga gratvado. Ik luku a hoogte. Er kan van alles gebeuren. Er moet echt een oplossing komen hoor. Hoeveel jongens zijn al heen gegaan de afgelopen tijden? Ik denk 4, 5. Het is niet mooi. Het is niet mooi. De situatie is niet mooi. Het is super gevaarlijk als je kijkt naar de situatie. Het is in beeld. Het is een beetje wazig. Maar ik hoop dat jullie het kunnen zien. Die hoogte ook om in die mijn te gaan. Nou, vreedkans, de boy die zit ik hier wel, ja. Dat mag even gezegd worden. Maar ze zullen hun reden hebben. Aan de lijn hebben we een van de poknokkers. Goed, dan kan we maar even, Berto. Faigo Mima, alles goed? Alles goed, man. Ja, man. Fais ribi, omi. Fais ribi. Nou, ik ben nog zelf jong. Ja, ik ben nog zelf. Wat ben je daarbij toe? Je bent dit inshallah van live? Ja, zijn we live. Sapsa? If je ziet ook, arki sansa. Dus hoe ben je bezig in winkel? Ben je break na een koffieuur
Ja toch, na 4:30, van 4:45. Mhm. Hoe de bezig is, hoe ben ik ook nog erbij. No een machine op de pena buurt. Mhm. Volg toch? Ja, want de machine ook in mag weer naar buurt. No op de machine op de kodape. We zitten aquí, was goed wat die er komt. No, we beginnen long mo po isabi want usata. A team sa deja so. Na amore fuck up team. Sinds die demande is konto, a demande se kira ala demande na mij. Zolang a demande na roko, ala mij, wa mij gedetermined sta. Luku Januari demande kom. Demande kiro wa mij Januari. Februari demande roko, mano dede. Maart demande roko, demande kiro wa mabaka. Luku no april demande kom baka demande kiro tu man. Na asem team, asem splice. Asem team di se kwa langa. Je volgt de man so, de man so tap money de man is de. Zolang de man verstand dat je pour je lai saka, de man long. De man bijna de man wan kisiere. Atas fi de man afvaludo. Ja, maar we jere verklaring, even Luca verklaring voor school toe, dat je mij geeft aan dat je eigenlijk aan mijn vadong, baka die attack force bij de bezig voerde uit dat gebied, want usap tako de illegaal in dat gebied toch? Ja, dat toe. Ja toch, en de maar bij ontruim ba na bedoeling tako no bo gomoro. Oké, maar Arkino. Oké, de man vindt dat je, dat zij de ascot dina atrama ede. De man dat je dat van scot dina boyede. Misschien een foto, maar na echte na schot dina ma ede? Ja, tot tabakasi op mopo. De man tak fasande, if je va boy, afoy, luko, ala man ka don po dapi. Apat fa, aboy go snap dapi to, ala man ka don po dapi. Wisi don po dapi futu no loko. Après fa boy don. Dus as coach, de man suta man hard ina ma ede. A foto sa mishi, want misi wa foto en a foto no netjes soft pot in beeld. No so bo mek des mashi a foto ook toe, maar ano des so 80s sora foto. Maar mi kiso a foto, pe mishi wa sadelijk wa soort teken of wat soort soetus-achtig iets, wat mi no sap sane. Ja, na ina ma ede na ina ma ede de man suta man. Ja, toch. Se de man no man pot desandati. De man sa bombo sa de man do toch. Lek de man tak ay de man lomba kamang. De boy fadon kisman keri. Se de man no man pot asandati. Alas marcha asandati to. Tak na skota ma kisi to. Maar dat trauma dan sap E de sane. man sa bu. Atrama na fado, atrama yesita katrama na fado aman fadon kisman keri. Oh, a trauma sa de later, no? A trauma sa de later in asikaris. Ja to, atrama na onderweg. Ida mai tara man goya man kondidi. Maar abe longi de skoutu, abe longi de skoutu da ma fadong met andere woorden, like ma kies makeri. Ja toch, de school te belon baka man toch. Maar a situatie, te looking. Luister nou, Arkino. En de man sa boom moet de man no mag kwa de best. Te ala de tra team te de man shunu taku de tapa ou de tapa fel te roko toch. De man kon de man yagu se ni gwa look tu. Ja toch, news de man se tem na baka pasi. De man suku tu kren do look tu se, dat de man grabu dape. Omdat dape na santi. Isabito, ala de team na so de man se tem. Maar de man si wan so tak de man geweldig de man kon. Te tap de bench. A eerste man sa de man keer na Januari. Dat is een model tapa bench. De man go mita man aman fadon kisman keer. Ja toch? Maar En je zegt dat ik bij je van de bench zie toch? ja, misschien de gaan geen. En op chiso. Maar met Lucas situatie, hoe de vind je toen zich gevaarlijk voor God toch no? Hoe de vind je gevaarlijk? Met Lucas situatie, met Lucas tak boy. Want if fado dape, ik klaar jaren. Dat true. Maar je zegt sabi. Alaman. Dus nu if de man zet een model goed toch? Dat uno go dape mo toch? Maar nu een model de man zet goed toch? Als aan is no nooit toch? If de man zet model. Ja toch? En look nog erbij. Alla terra kondere toch? De man meen toch? Na omen kilometers. A menja na iwan dorpu ade. Dat zei je verwacht.
Na le kabaka jari toch. Ja toch 10 minuten wakai do ramen bato. Ja, Michel. Maar ala oké, ta ala trasi kondre toch. Isa de mai do ngai da trasi kondre toch. Dat want tak na ome kilometer afroider fu wan kondre. Fu a dorpu afstand. Ja toch, dus if you go dat na eigen risico. Maar dus ja zo. Je kon naar eigen dorpu idee. Je verstand toch na 10 minuten je waka go dat Ja. Mi be ko dat mi be. Alle of dus maar se pretty. Je verstand toch? Je staat naar aan de vara voor dus maar osso service. Dat is de mij verwacht. Maar Yutaki bijvoorbeeld, de man zit een model die unu. Maar een model dat nee zit het. Maar voor een gevaar. Luku no tide na bijna 5 maar weer terik basa dide. Een gevaar die usref is, usref denk de man zit next you en toch de mij pour u naar gebied. Dat is een punt dat moet bekeken worden. Maar die usref, want we willen niet. Ik moet nog last van blakka brada bakka. Van we denken voor usref, los van dat de man zit next. Ja, uno mas don to talk. Isabi alama afro angati. Ja. Alama musnyang. Na, de meeste man, bij de kwai man, de man ko oma system ya de man ko rus, de man suku de man belede. Isabi toch, de man no go to obi mo. Ja toch, dus nu de man tapa system gadi. Ta o me go for baka walo sano sabaka toch. Wat anos ma district kwai kon apere. Na overal. Ja. Maar bakadi asan di sipsa, samsa wan miere taki vernieling in de plaats baka na true of ano true taki Ano no vernieling no in de plaats. De man tak fade sande. Want de man sa post tak te de man do san toch. Ya so sansa de mai bigi do. De mai bigi lon pour ala de machine, de man sa taka. Asan be sa wan de lichi de mai bigi pour ala de machine eta ulo. Dus al is niet uno bro next, uno do next. No. E funny no bede talk. Say bullshit ba. I bullshit foto toch. Ja. Maar mi kiezen vieren vanuit school toe, mi kiezen vieren hè, dat de vernielingen en de soort sanity. Maar dat is niet waar dus. Ano to look to say toch. Wa so to wa ge bede dape. Dape de mabego. Isabi toch. Maar ubroko san dape. Ubroko san dape do go dape? No, de man no bego kon. Dat met je toch, de man no do next. Ja. Maar ibe sababu itsa de makiri? Of tenminste san dede Ja, sorry, bedak sa de makiri. San Ala dede. de tuman besabi. Oh, ibe sababu. Okay. En maar van firi ulu, go baka of no go moro. Vanaf was maar de so de frere taki boy no go moro. Fast do na unu. Oui. In este sens sam kata ki if de man no tjan verandering kon afstand na bombu probleme. Asan is normal hoor. Ja. Ja, dan no mas don't talk. Suma gu money. Suma sorgu kasen. Ja, toch, dus nu de resource don ja oso se no dit toch. Lante o mas sorgu. Maar die atrabo ibe dede toch, dat lanti be kar fifi boy fu a groep dat die de bego takanga de man, dat afspraken be meki. Faf de afspraken dat die ifali ugolu. Next de mano seti tangano. Next de mano seti. Next de mano seti go. Next de mano seti go. Want wat delegatie be kodape in het dorp ook to misabi ko takanga de boy na nga so sandati next no konderai telek no. Tangano next no konderai ete. Kade de mo seti ma tangano next no konderai ete. Ja, maar van je denk je, of moro fara, van moro, us do denk je ook dat je, van dat zijn die zich moro fara, want kijk, we nemen aan dat je, we vinden dat dat nou brede ook go baka, maar a gevaar de dape taki, de manka loai baka en wa manka kisma keri baka. Dat true, maar zij de met de tratim daar ook, next nessa, zo demande si uan, denk je even, alla demande staat de dape toch? A team disi uang. Dus na ta team discount Selanga team discount na problem
na so dede e fadum. A team Splice en gang. Sabi toch? Zolang Splice en gang kom, na so dede e fadum. Dus we kaarden maar Ala de Splice traki de England. kom. Ja toch, Splice de mij karama toch. A team farmer. Ja toch. En is na puur, a mij de kelete amatak. Mo soutien, o ere de Scott. Na no do for tak ambulance on tak sanitara atramangwe amatisma ke do sakago. Ma usakago da wam de tramai tak boy. Wa mai fuck up da pere. Do go luku sta kamate de ba. Do bigiri ni si de ma reko. Isabito. De ma reko. Want Dat de pour aller. a verklaring voor school toen dat je aan man fadong. Dat betekent dat de potito is een stap van de mande. Van de school toe na sa de man taki na dat de man potito. Ja. Uno maar voor de rasan maar dan. Ja. Maar dat lukt de man normaal want de aboya familie toch. Ja toch, als maar tak na ons, Ja. dan maar kisine edito. Ja, dus eigenlijk om wat die dat je ja, weet je wat, dat van hier ook luka like, je shit heeft naar die sipsa of naar dat tipsa. Ja toch. Dat was je. O bede da pela mo tay gito o mes mas si de kelses kere ki wan de ma o mes de ma sef no bribitak pa ma du kisa Scott da pe. En dat is goed toe wat bij dan gaan in dat gebied dus. Ja toch. Ja. Ja. Maar de a probleem sa doere une ataki wel maar soms hij tranga vieren maar de man taki de tre op tegen UNO omdat de bezig met illegale activiteiten. Daarom de man bijna ik katak de man napu in was zo treated van deze jongens zijn illegaal dus we moeten optreden. Dit koopt bijvoorbeeld na handhaaf de man doet. De man voert opdrachten uit dat je look maar de illegaal je moet ze uit het gebied halen. Is dat toch? We begrijpen papjes dat ook doen? Hallo? Ja. We begrijpen Tori dat hij dat de scout naar orde handhavers, de man ik kon in opdracht. Ja, dat job begrijp toen. Ja. Maar zolang we model no zit ja systeem ja normaal. Ja. We begrijpen papjes dat hij. Ons dobaka na de maar tenminste de sansa de maar beloof unu tak de san dat Ja, toch. city eigenlijk Maar beloof voor mensen dan no next ete. Luku te di desan luku. Sinds die de man square ko to. De man si wa e pota de kentat de man se container de bench. Je follow ala de tratin to. De man follow dat if de man is long go da see de boy so kisman kele. De man se no go tapa bench of stand. Isabito tak te we go no dat de man se ten go baka passi of stand. Ja, to dan no man e kisman kele. Aso de man se ten maar zolang het team ja de man chane dat de man o me man. ja. Want me vind het gevaarlijk, hè, want de gunshot zijn meer dat pe, boy, samen met gunshot meer dat pe. Me sa vaak op de categorie, jongen. Wie moet vriend heb go, echt wie moet hij, wie moet vriend heb go. Want het is een beetje spelen met je leven toch niet, man. Hoe kan je even eerlijk, je hebt wat van nodig, je hebt wat van nodig, je hebt wat moet van nodig, zo gezien om te doen, maar daarnaast, nou, heb je zo play dat hij niet meer, met tijdje. Want if de mij keer, contact je de mij dede zo aan fasie. Tidenaf wama trama, dat maraka def wan trama ook toe dan. Maar dat def de man toe dan. Ja, dus dat is. Maar dat uno wan niet, uno wan no of de man dede maar uno wan uno ook toe dede. Uno wan no wan dede. Afu no to de man sef asma toe dan. De man brada de man kine fo sai kwina men toe dan. Ja.
Maar En nu de mi kan tegen nu de mi kan tegen de boy de spang ala de ma de draidol. Dus nu de toch. If de man no zitten toch. Nou, de ma ulas no toe. ja. Maar no de boy no die na gebied no de? Sowieso, de man die na gebied ja. Maar je bedoelt dat in een main schrift, hoe trekken schrift terug even vast aan Ipsa toch? Is de dat aan is sai sabi u de ma ora order tak sabi toch. Gide tu de ma ora order. Maar je sabi traman probleem bigi. Sabi toch. Dus sowieso ti de ma guaro ko baka. Ja. Want traman probleem bigi. Ay boy. Maar sam kan taki na sterkte en hoe kon niet abi de lukie eigen veiligheid, want kijk, het zijn allemaal smaf unu, te wat maar dit allemaal vier jaar. Te wat maar dit na allemaal vier, wat zei de, allow na wangba, te wat maar dit bige vier tak elu kwa boy ama jongu, isabito ama bijna ama dina bloei van malibi, weet je dan. Dat die sekop sa, maar de luko am de jong masa de mai soort op Facebook. Je luko dat luko mas na jong man in a bloei van malibi ade, amai suku wasan, da mai ko dede. Dus los futak de mane set next gi unu ete, mi denk fu ons revi, mus luko taki boy famikang beveilig misrevi taki asan no kop sa nangami. Me hoop dat je begrijpt van me tegen. Ja, me begrijp je. Ja, maar nu no net wat dit daar, bribi mi broer, a hatti feshi, tide me lukwa TikTok mi zaf na mafa boy of na wan tante fa boy, asa hat mi on fa vrouwe krei, gewoon live na weet je na TikTok, wat a hatti fushi wapchi ma fi gweso of wapchi fi do. Dus ik denk dat ik Lucas zei dat ook dat ik vast doen aan mijn eigen veiligheid, los van feit dat de man is zit niks hier uno. Ja? Ja, broer? Maar power, ja, broer? Ja. Power. Ja. Hoe was het met Misabi? Oké. En zo hebben we gesproken met de jongens, of een van de jongens die in het gebied was. Ze geven aan dat die ene jongeman een schot in zijn hoofd heeft gekregen. Ik heb ook een foto gezien waar het lijkt alsof dat is Minosapsane, want ik ben bij Minoshi. Maar ik denk dat we later wel meer zullen weten. Het lijk zal vrijgegeven worden. Wat obductie ook doet. Ik weet niet als ze dus dan het rapport zal geven aan de familie of bekend zal maken wat er eigenlijk is gebeurd. Maar als je naar die foto kijkt, het lijkt. Je kan niet zeggen dat dat het is. Laten we hopen dat we meer informatie krijgen van de politie. Kijk, we hebben met de jongens gesproken, maar het is ook goed om met de politie te praten. Los van de verklaring die ze al hebben gegeven. Meneer Elskamp heeft me vanochtend gezegd dat hij nog informatie zoekt. Hij heeft niet alle informatie. Hij wil echt alles hebben voordat hij in de media komt. En dat is begrijpelijk. Dus we geven hem de ruimte om alle informatie te krijgen. Waarschijnlijk in de middaguren krijgen we nog een verklaring. Of tenminste een interview van meneer Elskamp. Waar hij ons duidelijk gaat zeggen wat het is en hoe dat ding is gebeurd. En wat de verklaring is van de kant van de politie. In ieder geval, jongens. Heb je idee, mi saptaki aba money van odo, mi saptaki dapinawang na asani zal eigenlijk weer doen voor tang en jullie zijn ook jongens van het gebied, vele van ze, buskondres maar binnenland, weet je viert taki na mi presi, maar let op jezelf, dat na familie is taki let op Yusrefi, omdat echt hij had die fushi temeshi, jong malik misrefi, blaka buba lik misrefi. Weet je, dat gebeurt. Het is hard om te zien. En let op dat je dat mibo taki. Let op, want mibo vredef go. Dat is van mij. Maar ja, jullie zitten in een andere situatie, minodina situatie, dat je dus minomategi zij moest doen en zij jullie moest doen. Maar let op dat je dat mibo wel moet taki. We gaan eruit. Dankjewel voor het toelen. Kijken later meer nieuws op DTV waar televisie kijken anders is. Tot dan.